In totaal 34 sloepen aan de start van het Iepen FK oer 22,8 kilometer. Waaronder de Twerre van Makkum. Net samen een sloep, want ze zijn hier titelverdediger en ook meervoudig winnaar van de Grutte HT-race. Die race is jet iets oprichten door Floris Haan van Skilge. Mijn oude heer die is vroeger met de HT begonnen met roeien. Ze was vroeger bij de Zeventschool de jongens uitroeien en ze hadden vroeger één wedstrijd in de haven en dat is hebben ze een keer uitdaagd en zo is de HT begonnen in wat was het, 74, 75? Mijn opa die heeft hem bijvoorbeeld 10 keer gewonnen achter elkaar en mijn oom die heeft hem 4 keer gewonnen en mijn moeder heeft hem ook een paar keer gewonnen. Dus ja, als ik het nou ook win, dan ben ik de derde generatie. Dat is wel mooi. Dit FK is een van de langere wedstrijden en voor de Twerre daarom heel geschikt als laatste test voor de HT-race. De andere wedstrijden zijn iets korter. Wij weten dat we dat kunnen, wij hebben er ook op getraind. Maar ja, dit is toch wel een beetje een langere wedstrijd. En dan kiest echt zien van, hey, wat is het moment dat wij, dat, of we te kwart komen of dat we genoeg gaan. En start. Goede vaart. Om de minuut starten 2 sloepen. Maar start nummer 30 betekent dat dus dat je een kwartier na de eerste boorden van start gaan maaien. En de Twerre had voor haarzelfs de lotte heeglijn. Ze willen vlugger roeien als Verlinier. Wij hebben als doelstelling 2 uur en 30 minuten. En we gaan met de wien vol op de kop gaan we voort. Dus op zich is dat voor ons hartstikke mooi. Want dan zijn we eigenlijk op ons sterkst. En dan, ja, de sletsjes zijn wat minder voor ons, omdat wij vrij diep stekken in de sletsjes. Dus dan zoegt het nogal. En we hopen eigenlijk op het gruttere wetter wel wat meer te pakken. En dat grutte wetter is in dit geval de Grutte Brekken Bilemmer. En als eerste om die tonnen zullen we West Arvada van Skilge, de vrouwensboot. En daar is ook al de Twerre, die het al een heel soort sloepen inhalen had. In het roos, de Gia Light. Die komen van Rutten en ben titelverdedigster bij de vrouwen. En die binnen dus al inhellen terug de Twerre die de gong er verschoren goed in had. Op naar de lange sleet, het traject met het ondiepe wetter. En daar leidt op kop de boot. Toverbal, de ploeg uit Sijsbjerm, die het als vluchtste op dat punt binnen. En op het 6e plak dan al de Twerre van Makkum. En die sjoggen dat de voorsprong van de koprenners lietser en lietser wordt. De hele vloot maakt dan onder de bregen terug. En hier sjoggen we de boot van Lady Killer van Skilge. En zij zullen uiteindelijk de beste wijzen bij de vrouwen. En intussen is de Twerre al voorbij het pontje in de buurt van Spanburg. En daar hebben ze de toverbal inpakt. En dat betekent dat zij als eerste oer de finish komen in een hele vlugge tijd. 2 uur 10 minuten en 19 tellen. Het was een hele snelle race, hè? Nou, zware race. Hij was lang. Ja, maar we hebben het wel goed gedaan hoor. We zijn wel snel. Als bijna als laatste starten en dan als eerste binnenkomen, dat is al een prestatie. Ja. Vooral voor zo'n zware sloep. Wij gingen op een gegeven moment wel even een dip. Maar dat heeft iedereen op zijn lange afstand. Maar dan juist toch wel dat het vele trainers zich nou wel zich liet zien in de resultaten. Ja, ik weet, vorig jaar waaide het misschien ietsje harder, maar we hebben 3 minuten afgeroeid. Dus 2:10 al wat. Dus ja, dat is hartstikke goed. Een prima generale voor de HT-race van 10 maai.